Goedemorgen Joël, welkom. Wij gaan even een kort gesprekje hebben. Ik ga je wat vragen stellen over welke studie je doet, hoe je Maastricht vindt. Kun jij even jezelf voorstellen, zeggen wie je bent, wat je doet? Leuk je te ontmoeten, ik ben Joël, ik ben 26 jaar en ik doe de Master in Cognitive Neuroscience op FPN. Je hebt hier niet je bachelor gedaan, wel gekozen om je master hier te doen. Vanwaar die overweging? Er zijn maar heel weinig universiteiten die een master hebben in Cognitive Neuroscience. En heel veel die er wel eentje hebben in Cognitive Neuropsychology. En dat is niet wat ik wilde doen. Okay. Dus de keuze werd al beperkt tussen Groningen en Maastricht. Nou ja, dat is een makkelijke keuze natuurlijk. Want ja, Maastricht is gewoon heel leuk. Ja, en hoe vind je het tot nu toe? Ja, heel tof. Ja, het is mooi opgedeeld in de helft vakken, dus de helft theorie en de helft stage en praktijk. Dus voor mij gewoon een perfecte balans, dat je precies wat je leert ook gelijk in de praktijk kunt toepassen. Dus ik heb echt het idee dat ik heel erg ben gegroeid afgelopen jaar. Als ik jou nou zou vragen over Maastricht zelf, hoe ervaar je de stad? Ja, heel fijn. Ik denk dat Maastricht het soort stad is wat je eigenlijk niet heel erg vaak treft als studentenstad. Want het is een stad, maar het is niet groot. Alles is aan te fietsen. Het is wel natuurlijk heel veel studenten, heel internationaal, wat ik ook heel fijn vind. Juist. Maar al met al, het heeft geen grote flats. Het is geen Rotterdam-ish stad, weet je wel. Alright. En dat maakt het nog steeds heel cozy, heel gezellig. En Behapbaar. ja, inderdaad. Binnen jouw master is daar ook ruimte voor een stage? Ja, de tweede helft van de master is dus een en al stage. Dus vanaf februari tot en met eigenlijk begin voor het academisch jaar is een en al stage. En dan ga je echt bezighouden met een onderzoekstopic naar jouw keuze eigenlijk. Afhankelijk natuurlijk van wat er beschikbaar is aan onderzoeksprojecten. En dan ga je echt in de praktijk bezig zijn. Wat voor andere factoren hebben meegewogen in jouw keuze om uiteindelijk hier te komen voor je master? Maastricht Universiteit staat heel goed aangeschreven als het gaat om de psychologie bachelor, maar ook de masters. Dus dat vond ik heel hard meetellen. Daarnaast was ik van plan om, als ik wat verder weg zou gaan studeren, want ik kom zelf uit Breda, ik kom hier oorspronkelijk niet vandaan, vond ik het wel belangrijk om in de buurt te zitten van de plek waar ik wilde zitten. Dus als ik verder weg zou gaan, dan wilde ik daar wel naartoe verhuizen. En dus ik vond de stad en hoe dat aanvoelt, vond ik ook heel belangrijk. En ik heb Maastricht gewoon altijd heel leuk gevonden. We rijden nu natuurlijk door je wijk. Ja. Mooie plek hier. Geniet je ervan? Ja, heel erg. Ja. Het is met Maastricht natuurlijk ook fijn, alles is in de buurt. Ik woon eigenlijk in een heel rustig gebied, in een heel groene wijk. En dat vind ik zelf ook heel belangrijk, want ik zou het niet kunnen om echt in het centrum te wonen. Maar het is 5 minuutjes fietsen en ik sta hier op het Vrijthof. Het is echt, het is ideaal. Zo gepiept. Ja, inderdaad. 10 minuutjes fietsen naar de Randwijk. Dus ja, alles is bereikbaar, dat is ideaal. Joël, we zijn hier bij Tapijn. Hier wil ik je nog een laatste vraag stellen. Als jij nou eens een tip moet geven aan mensen die willen komen studeren in Maastricht of daarover zitten na te denken, wat zou dan dat zijn? Ik denk mijn beste tip zou zijn, kies sowieso iets waar je passie ligt, waar je plezier in hebt. Doe gewoon hard je best en werk voor wat je graag wil en dan kom je er altijd. Fantastisch, dat is een tip, daar zet ik kracht bij. Heel erg bedankt voor je tijd, geniet van de zon vandaag. Yes, heel erg bedankt voor vandaag. Ciao! Doeg!